korte video ga ik de installatie van de EG Agent behandelen. We gaan kijken naar de verschillende installatieopties, wat de meest gebruikte en aanbevolen manier van installeren is. En we gaan ook kijken hoe dit dan er in de praktijk uitziet. We hebben verschillende installatieopties. De eerste is een handmatige optie, waarbij je door een Next Finish Wizard loopt. Je vult hier de benodigde informatie in, zoals de EG Manager, FQDN en een poortnummer. En vervolgens wordt de installatie uitgevoerd. Een andere optie is de optie van een silent script. Hierbij download je een volledig package van de EG Manager en draai je vervolgens de setup.bat voor een Windows-machine of de install.sh op een Linux-machine en de installatie wordt volledig silent uitgevoerd en de agent is klaar voor gebruik na de installatie. De derde optie is een silent command line installatie, waarbij je een command line direct van de EG Manager copy-paste op het systeem waar je de agent wilt installeren. Dit werkt ook wederom zowel voor een Windows systeem als voor een Linux systeem. Een van deze laatste twee opties, dus de silent opties, zijn de aanbevolen manier. Wat is hiervoor nodig? Allereerst moeten de packages van de EG Agent op de manager staan. Op het moment dat die agent packages nog niet aanwezig zijn, is in de console ook aanwezig hoe dit werkt. Er staat een kant-en-klare instructie, inclusief een downloadlink. Op het moment dat je het package hebt gedownload, plaats je die op de EG Manager op de juiste locatie. De EG Manager die we hier zien is een Windows machine, maar dat kan ook een Linux machine zijn. En de silent installatie is uiteraard voor beide operating systems ondersteund. Dan gaan we nu kijken naar hoe je de EG Agent installatie initieert vanuit de EG Enterprise console. Op het moment dat je al ingelogd bent in de console, maakt het niet uit op welk tabblad je zit, rechtsbovenaan kun je altijd klikken op Download EG Enterprise Agent. Je komt dan op de downloadpagina en we zien hier twee installatieopties. De Downloadable Package optie is een optie waarbij je het besturingssysteem kiest. Vervolgens kiest welke versie van het besturingssysteem en op het moment dat je klikt op bijvoorbeeld Windows Server 2025, wordt het installatiepackage voor dit besturingssysteem gedownload. Dit package pak je uit en vervolgens gebruik je de setup.bat om de installatie silent te doen. Na deze installatie is de EG Agent volledig geconfigureerd en werkend. Een andere optie is om een command line one-liner optie toe te passen. Je kiest wederom het besturingssysteem dat je wilt monitoren, welke versie van dit besturingssysteem en je kopieert bijvoorbeeld het PowerShell commando. Dit PowerShell commando voer je uit op het systeem waar je de installatie wil uitvoeren. Vervolgens wordt de agent package gedownload, uitgepakt en geïnstalleerd en geconfigureerd en is wederom de agent direct klaar voor gebruik. Dit is een installatiemethode voor een internal agent op bijvoorbeeld een Active Directory server of een SQL server of op een Linux server met een Oracle installatie. We ondersteunen ook agentless of ook wel external monitoring. Als je dit wilt toepassen, klik je op een van de twee. De remote agent of de external agent is dan ook een rol die de agent kan aannemen voor agentless of external monitoring. De remote agent doet monitoring van bijvoorbeeld virtualisatieplatformen zoals VMware en Nutanix, maar ook voor cloud-omgevingen zoals Azure of AWS of Google. Maar ook application delivery controllers worden ondersteund. De remote agent is ook bijvoorbeeld een proxy voor fysieke desktop monitoring of cloud desktop workloads zoals Windows 365 en voor diverse andere componenten uiteraard. De technologieën die gebruikt worden door de remote agent zijn voornamelijk API-based. Dus we monitoren op basis van de API van de leverancier waarvan we iets gaan monitoren. Soms worden ook SSH of JMX toegepast of een combinatie van die twee of drie. Een external agent is een agent die bijvoorbeeld synthetic monitoring gaat doen of monitort op basis van SNMP. Dit kan dan zijn dat we poorten gaan monitoren rondom beschikbaarheid en responstijden. Het kan ook zijn dat we een website monitoren of REST API's.
of bepaalde netwerkdevices zoals switches, routers en firewalls. We ondersteunen ook hardware management interfaces en diverse andere type componenten. Zoals gezegd, deze remote agent en external agent kunnen ook gecombineerd worden op één server. Dit kun je ook achteraf regelen in de console. Als we op het admin tabblad zitten en naar agents gaan, vinden we hier external agents en remote agents. Op het moment dat je iets als een remote agent installeert, kun je hem ook eenvoudig toepassen als external agent en vice versa. En vervolgens kun je ook aanpassen wat deze machine exact monitort. Dan gaan we nu kijken naar de installatie van de VM of ook wel Machine EG Agent. Onderin de downloadpagina zien we een aantal andere links. En als we bijvoorbeeld VDI monitoring gaan toepassen, gebruiken wij een lightweight agent. We klikken dan op de installatielink en kunnen de agent gaan downloaden. Dit kan weer op basis van de beschikbare methodes en voor Linux en Windows als besturingssysteem. Op het moment dat we de agent downloaden of de command line kopiëren, kunnen we de installatie uitvoeren op bijvoorbeeld een VDI master image. Uiteraard kan deze installatie ook plaatsvinden op persistent VDI machines. Aanvullend hierop kan deze VM agent ook gebruikt worden voor besturingssysteemmonitoren op hypervisor platformen. We gebruiken dan de lightweight agent om het besturingssysteem te monitoren en we monitoren dan niet binnen de applicatie. We kunnen wel het gedrag van de applicatie zien met het effect op het besturingssysteem. We kunnen event logs monitoren, maar zoals gezegd, we kijken niet binnen de applicatie wat er daadwerkelijk plaatsvindt. Een andere optie is dat we de VM agent gebruiken voor fysieke desktops of cloud desktops. We klikken dan wederom op de link. En in het geval van fysieke desktops en cloud desktops kunnen we meerdere groepen aanmaken. Hiermee kun je bijvoorbeeld een logische scheiding aanbrengen van de verschillende afdelingen waar je fysieke werkplekmonitoring voor toepast. We kunnen op de downloadknop klikken en wederom de installatie packages gaan downloaden of gebruik maken van de command line installatie. Er zit hier een extra optie, namelijk hoe we de initiële communicatie opzetten. De aanbevolen manier is om dit via de manager te laten verlopen. Hiervoor heeft de fysieke werkplek natuurlijk wel toegang nodig tot de manager. Dit gaat over HTTPS, dus poort 443. En het voordeel van het toepassen van deze manier van installeren of initiële communicatie is dat je hierna ook makkelijk wijzigingen kan gaan doorvoeren en dat ook automatische updates direct werken en uitgevoerd worden door EG. Als we een pagina teruggaan, dan zien we ook dat er een remote agent staat voor de fysieke werkplekmachine, aangezien deze remote agent gaat dienen als proxy. Op het moment dat het een omgeving betreft waar de fysieke werkplekken bijvoorbeeld over het internet moeten gaan communiceren met deze remote agent, kun je ervoor zorgen dat het host IP of de hostname resolvable is naar een public IP. Je kunt dan op het potloodje klikken en hier een public resolvable FQDN invullen of direct een public IP waarmee de fysieke werkplekken uiteindelijk gaan communiceren. Tot slot, EG kan ook workloads op containerplatformen monitoren. Dit inrichten doen we vaak op basis van een wizard-based manier. We gaan daarvoor naar Infrastructure Overview. En dan hebben we aan de linkerkant een knop Discover Monitor. Dit gaat ons door een wizard leiden. We kiezen voor Kubernetes en containers. Vervolgens kunnen we kiezen of het een Kubernetes omgeving is met een van de verschillende ondersteunde smaken of wellicht een Docker omgeving. Op het moment dat je een Kubernetes omgeving hebt, ga je vervolgens door een wizard om meer aan te geven hoe je de monitoring wil doen en wat je exact wilt monitoren. In het geval van een Docker-omgeving krijgen we direct een command line. Deze kunnen we uitvoeren op de Docker host en vervolgens kunnen we ook binnen de Docker containers applicaties monitoren. Dan gaan we nu de installatie van een EG agent uitvoeren. In de console gaan we dus naar de download knop.
In dit geval wil ik een installatie uitvoeren op basis van een command line one-liner. En het gaat om een Windows Server 2025 server. Ik kopieer dus het PowerShell commando en ga vervolgens naar de machine waar ik deze installatie wil uitvoeren. Ik plak hier het PowerShell commando en voer dit uit. Vervolgens zullen we zien dat de download geïnitieerd wordt. De agent wordt vervolgens gedownload en vervolgens wordt de agent geïnstalleerd. Vervolgens is de installatie uitgevoerd. En we kunnen deze machine dan ook na een aantal minuten terugvinden in de EG console. Als we dan terugkomen, dan zullen we onder Infrastructure Components Discovery Report zullen we op een gegeven moment de machine terugzien. Hij zal zich ook registreren onder Agent Status. Aangezien dit een Windows machine is zonder extra rollen of applicaties, registreert hij zich als een Basic Agent. En onder het Monitor tabblad zullen we, als we naar Home gaan, onder Microsoft Windows een extra machine zien. En als we daarop klikken, zien we ook dat de metrics daadwerkelijk al aan het binnenkomen zijn. Dus op deze manier kun je heel snel een agent installeren. Bedankt voor het kijken naar deze video. Wil je meer zien? Abonneer je op ons kanaal en volg ons op LinkedIn.